eigenlijk geïnspireerd op het hele werk van Prefossa, op de manier waarop hij zeg maar is gaan lichten in het Suriname, wat ja, vond ik wel heel bijzonder vind, om de taal echt te ontwikkelen tot een dichterlijke taal, of eigenlijk het dichterlijke te vinden in, ja, in de moedertaal. De dichter van het oerwoud. Ik schrijf je gedicht in de nacht aan de oever van de jungle rivier. Dan trilt de hitte niet. Dan steekt de kanaal de straat over van de rivier-memoirs. Dan krassen de papegaaien zich weg langs de boomtoppen. En sluiten de jaguars langs de stoplichten van de bloemen. Maar het is de spin die het verhaal samenbindt en met inkt aan de pootjes over het schrift dribbelt. We weven zo samen het spel waarvan ik de regels nog probeer te leren. Op dat moment vertrouwde die vier niet. Of de bomen die rustig ademen in het donker. De wezens in de dieptes ken je nog niet allemaal. Ik schrijf alles voor je op en baan je weg door het woud.